Ik ben eigenlijk geen dichter. Ik ben cabaretier. Maar toch begin ik mijn echt gedicht, dat is niet van mezelf, maar van Remco Kampert. Het gaat om een van de mooiste wintergedichten die ik ken. Het is ook heel specifiek, want het beschrijft een winter in het Amsterdam van de jaren 50 van de vorige eeuw. Het is een kristalhelder gedicht, maar toch moet ik een klein detail toelichten. Ergens is er sprake van as op de stoepen. In die tijd was er nog geen centrale verwarming in de huizen. Iedereen had een kachel gestookt op hout, turf of steenkool. De as die overbleef werd over de trottoirs uitgestrooid tegen de gladheid van de aangestampte bevroren sneeuw. Elementen voor een gedicht, Remco Kampert. Assen en ijs. Het is dinsdag en winter. Zalen vol verkouden moeders bespreken de voordelen van vet. De dikke man in tabak of textiel, koud op zijn sigaar, vloekt op een fietser. De wind, kaal als een geschoren rat, rent langs de huizen, knabbelt aan de kranten, de vuilnisbakken, de rokken van kleine meisjes. De stad is gelukkig tezamen, sneeuwbal in een jongenshand. Niets hoort bij alles, hoort bij niets. Zeven kraaien vliegen in de rijpe winterlucht. In dunne krat mooie ronde rode appels. In sleetse mouwen van slag geraakte polshorloges. As op de stoepen, ijs langs de wegen. Zeven kraaien in de lucht, of zijn het er negen? Naar het model van Remco Kampert's gedicht heb ik een gedicht gemaakt over de moderne hete zomers. De strenge zomers. Begint Remco Kampert met as en ijs, ik begin met asfalt en stof. Asfalt en stof. Het is dinsdag en zomer. De biobak meurt. Zalen vol schoonheidskoninginnen veroordelen cholesterol en vet. Een dikke man, projectontwikkelaar, morst met zijn softijs, vervloekt een pizzakoerier. De wind, bol en wollig als een zieke ooi, rolt lege plastic flesjes over het trottoir. Beeld voor een droge mond. De stad is op de vlucht voor elkanders lichaamswarmte. Vandaag halen we voor het eerst de 40 graden. Er klinkt gejuich van wormen en maden. Het is te heet om naar de zomerjurken om te kijken. De milieuactivist gaapt en zwijgt als hij zijn vers jus met fruitvlieg krijgt. 60 kraaien vliegen tegen het hels azuur. Onder de mouwen plakt het gesmolten polshorloge. Stof op de stoepen, de weg vloeibaar teer. 100 kraaien in de lucht, of zijn het er meer? Nu ga ik verder met voor mijn normale cabaretwerk. Het eerste nummer heet Zagrijnige Wijven. Wat heeft eenzaamheid om het lijf vergeleken bij een zagrijnig wijf? Zo'n wijf dat klaagt en zeikt en zeurt, ook als er iets leuks gebeurt. Die al doet haar man zijn beste stemming in het huis verpest. Die hem vernedert en vliegen afvangt. Die eist dat hij afwast en de kamer behangt. Haar kop is vijandig, slecht haar humeur. Wat hij ook doet, ze slaat met de deur. Het is allemaal erg, heel erg voor die man. Ja, het is zelfs nog veel erger dan wanneer hij aan een hangbrug hangt. Aan strenge touw die langzaam scheuren. Aan rafelige touwen die versleten zijn, hangt hij boven het diepe ravijn. Aan rafelige touwen die één voor één knappen. Maar dan nog maakt die pantoffelheld grappen van: ik kan hier nog jarenlang hangen zonder ooit terug naar huis te verlangen. En hij roept tijdens de valpartij: hola dio, halleluja, joegij. Dit is een heerlijk tijdsverdrijf vergeleken bij een zagrijnig wijf. Nu voel ik tenminste dat ik leef. Dat is heel wat anders dan thuis met die teef. En elk theaterprogramma eindig ik tegenwoordig met een bejaardenblok. En daar ben ik me heel goed in geworden. Als oude man beleef ik veel plezier aan de kunst van het recyclen.
van het hergebruik. En zo heb ik ontdekt dat kinderliedjes makkelijk kunt hergebruiken voor de oude dag. Slaap, oudje, slaap. Daarbuiten ligt een schaap. Het is in lang niet opgestaan. Er komt een vieze lucht vandaan. Slaap, oudje, slaap. Schaapje is u voorgegaan. Vroeger kende ook iedereen het Oud-Friese kinderliedje met de woorden simpe, sampe, sompe. Dat heb ik weten aan te passen aan mijn hoge leeftijd. Simpe, sampe, sompe, Hannes is gekrompen. En we eindigen met een oude cowboy. Ik ben een oude cowboy, ik ben haast niks meer waard. Ik werd vanmorgen uitgelachen door mijn eigen paard. Ik hoorde tot de beste en ik rookte zware check. Ik loop nu in het Wilde Westen met mijn cowboyhoed voor gek. Ik ben niet zo flink meer als voorheen in de saloon. Met één tomatensapje kan ik de hele avond doen. Ai, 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 het ouder worden voor een cowboy valt niet mee. Het klinkt een beetje droevig als ik roep van jippie-jee. En ook op de rodeo ben ik niet meer zo vlug. Ik werp daar de lasso, maar de koeien gooien terug. Ik wil eigenlijk naar het oosten, daar is het lekker stil. Straks rijd ik op de prairie, als mijn paard tenminste wil.